Nou, hier wonen we dus. Het is een mooi huis. Alleen je zit een beetje met het probleem dat het is allemaal net niet. Zeg maar. Je had te weinig ruimte, want we hebben 2 kleine kinderen en dan krijg je toch vrij snel een hoop schoenen, jassen. En alleen al je jassen heb je al het probleem dat je krijgt niet alles kwijt. Dit is Frits Seijen, 23 jaar oud. Hij woont met zijn vriendinnen en 2 bijen noodzien hier in de West-Indische buurt. Je ziet het ook in de woonkamer. Het is ruim genoeg. Het wil best. En ik geloof het best dat hier gezin hebben gewoond met 8 of 10 kinderen, zoals ik gisteravond begrepen heb. Maar in de moderne tijd is het ook weer net niet. Woningbouwcoöperatie Elkien vindt ik dat de naoorlogse woningen net meer van deze tijd binnen. Zij vinden sloop de beste oplossing. Nou, we hebben berekeningen gemaakt van verschillende opties. En als we gewoon kijken naar het lange termijn perspectief, dan is sloop met vervangende nieuwbouw energetisch de beste oplossing, maar ook technisch de beste oplossing en ook voor de duurzaamheid van de wijk de beste oplossing. Financieel is dat voor ons ook de hoogste investering, maar op de lange termijn is dat het beter voor ons en ook voor onze toekomstige klanten. Op de bewonersbijeenkomst zijn er verschillende reacties. De familie Seijen denkt er hetzelfde door als Elkien. De woningbouwcoöperatie wil appartementen bouwen die te geschikt zijn voor ouderen. Boven dat binnen plan voor rommere woningen. Je krijgt gewoon meer ruimte terug en zeker met 2 kleine kinderen is dat gewoon essentieel. Want nu gaat het nog, maar als ze straks ouder worden dan gaat het gewoon niet meer. Als de plan trok in, wordt begin 2013 nu aanzetten maar de sloop. Elkien zei dat de wenlesten voor de bewoners hetzelfde blijven.